Hallo, welkom. Bedankt om mee te volgen vandaag. Vandaag wil ik een nieuwe reeks lessen beginnen. Over dit. En dit. En dit. En dit. En dit. En dit. En dit. Allemaal schermen. Ja, je hebt het goed gezien en goed begrepen. Wist je dat schermen ook voorkomen in de Bijbel? Een detail dat niet veel mensen weten is dat schermen zelfs op 13 verschillende plaatsen voorkomen in de Bijbel. En ze daar worden genoemd. Hier heb je een voorbeeld uit Exodus, hoofdstuk 27, vers 9. Rondom de tent moet je een plein maken. Om het plein heen komen schermen die gemaakt zijn van fijn linnen. Aan de zuidkant moeten schermen komen over een lengte van 50 meter. Wow! Een scherm van 50 meter en ik meet mijn tv enkel in centimeters. Een scherm van 50 meter aan een plein, ze waren helemaal klaar voor de EK, voor een voetbalmatch, om samen te kunnen kijken. Ben je een beetje in de war? Ja, het is niet bepaald zo'n scherm. Het is geen grote tv-scherm, maar het waren zulke schermen. Het waren schermen die van stof waren gemaakt, om een afscherming te zijn voor het altaar. En de plaats van de tabernakel. Dus de plaats waar de Israëlieten samenkwamen om God te aanbidden. Om God te ontmoeten. Toen ze in de woestijn leefden. Dus niet helemaal hetzelfde scherm als dat wij gewoon zijn. Een beetje anders. Oh, wie hebben we daar? Dag Merlin. Ga je goeiedag zeggen? Hallo. Een beetje anders dan de schermen die wij vandaag hebben. Maar laten we eventjes vandaag stilstaan. Bij de schermen die ons leven toch een beetje beheersen, moeten we toegeven. En ik wil dat we stilstaan bij de vraag of dat de Bijbel ons iets kan vertellen over die schermen. Wij komen schermen overal tegen vandaag. Uw tv, de pc, op uw weegschaal staat een scherm, in de winkel staan schermen, in uw auto waarschijnlijk ook, in de klas en op uw gsm, in uw zak. Ze staan overal. En het is ongelooflijk hoe snel dat technologie kan veranderen. Heb je gemerkt hoe ineens schermen een centrale plek hebben gekregen in ons leven? Wij kunnen een wereld moeilijk inbeelden waar je geen schermen zou hebben. In je living, in je zak of zelfs een scherm op je pols. De smartphone, dat gsm met een grote scherm, is voor het eerst uitgebracht in 2007. Dat is nog niet zo lang geleden. En 84% van de Belgen hebben nu een smartphone op zak. Schermen hebben onze wereld veroverd. En wij kunnen dat als iets positiefs zien, of we kunnen het ook als iets negatiefs zien. Maar het zekere is dat schermen de kracht hebben om ons te beïnvloeden. Ze kunnen een invloed hebben op onze emoties, ze kunnen ons beïnvloeden in verband met onze relaties met elkaar. En ze hebben een invloed op onze spirituele leven. En dus wil ik daar eventjes tijd aan besteden in de komende paar lessen. Onze schermen brengen ons heel vaak in contact met anderen, wanneer dat wij bellen met anderen of een berichtje sturen. Maar we moeten eerlijk zijn en inzien dat onze schermen ook soms onze verbinding met anderen storen. Onze relaties met anderen gaan niet zo goed, omdat wij vaker naar ons gsm zitten te kijken in plaats van de ogen van de mensen waarvan wij houden. Het kan ook in de weg staan van ons band met God. En ze kunnen er ook voor zorgen dat we zelfs onszelf verliezen in de tijd, in de dingen die wij kijken. Dus is het wel belangrijk om eventjes te kijken naar hoe dat die schermen een invloed hebben op ons leven. Het is onmogelijk om ze allemaal te verwijderen uit ons leven en ik wil ze ook niet allemaal wegdoen. Ik heb graag die schermen. Maar voor ons eigen goed en voor de goedheid dat God voor ons wil, moeten wij deze vraag stellen. Hoe kunnen wij beter omgaan met schermen? En dat wil ik in de volgende paar weken bekijken. Hoe kan God goed voortbrengen uit technologie in mijn leven? Nu, misschien denk je nu van, hoe kan nu de Bijbel iets te zeggen hebben over moderne technologie? Het lijkt me een beetje vreemd, misschien. Maar Gods, het lijkt u misschien een beetje vreemd. Maar Gods woord heeft nut
door in alle tijden, door de eeuwen heen, heeft het zijn nut bewezen. En deze woorden blijven relevant voor ons vandaag en hebben een boodschap voor ons vandaag. En dat is een van de wonderen, een van de mooie dingen van Gods boodschap, wat Hij lang geleden deelde met ons. Vandaag geldt zijn boodschap nog altijd. En Gods woord heeft de kracht om te spreken in elk onderdeel van ons leven. En daar wil ik vandaag beginnen. In de Bijbel. Als je je Bijbel bij de hand hebt, of als je je Bijbel op je gsm hebt, dan kan je die openslaan naar bij Romeinen hoofdstuk 12, vers 1 tot en met 2. Wij willen onze schermen zien en begrijpen door Gods woord, door deze tekst. En God wil iets goeds voor ons. Zijn wil is om iets te doen met jou en met mij. En Hij kan goede dingen doen, zelfs met de schermen in ons leven. Dus lees even mee, Romeinen hoofdstuk 12. Broeders en zusters, met een beroep op Gods barmhartigheid vraag ik u om uzelf als een levend, heilig en God welgevallig offer in zijn dienst te stellen. Want dat is de ware eredienst voor u. Ik heb deze week uitleg gehoord over de middeleeuwen. Ik hoor graag over de geschiedenis en ik heb geleerd over bepaalde ridders die de Tempeliers heten, die een speciale orde waren van de ridders. En toen ze werden gedoopt, namen ze hun zwaard en staken ze hun zwaard uit het water terwijl ze gedoopt werden. En toen als ze ondergedompeld werden, wouden ze helemaal niet dat die zwaard ook nat zou worden, want het mocht geen deel zijn van hun waterdoop, van hun redding. Die zwaard was afgescheiden, zodat ze die konden gebruiken in oorlog of tijdens gevechten. Voor hen was hun zwaard geen onderdeel van hun christen zijn en hun redding in Christus. Het lijkt absurd, maar ik denk dat wij ook dit doen in ons leven soms. Wanneer dat wij gedoopt worden of wanneer dat wij ons leven aan Christus geven door de doop, dan houden wij misschien onze gsm vast en houden we dat net boven het water, want we geven alles van onszelf aan God. Maar onze gsm, dat is voor mij. Dat wil ik niet aan God geven. Maar dat is niet een deel van de afspraak dat Jezus wil maken met ons. Wij zeggen, ja, ik wil uw redding, maar mijn zonde dat vasthangt aan mijn gsm, dat wil ik nog niet opgeven. Maar Paulus zegt hier, nee, jij bent helemaal onderdeel van de afspraak met Jezus. Paulus vraagt hier in deze tekst dat wij ons helemaal opofferen. Dat wij ons als een offer geven, een levend offer in dienst van God. We moeten helemaal toegewijd zijn aan God. Dat is hoe dat wij God kunnen dienen. En het is een echte dienst. Geen halve, geen valse. Het is een volledige overgave. Je kan niet met je lichaam dienen en dan met je gsm in de hand iets anders gaan doen. En Paulus legt verder uit hoe dat we dat moeten doen in vers 2 van Romeinen 12. Lees even mee. U moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld, maar veranderen door uw gezindheid te vernieuwen, om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed, volmaakt en hem welgevallig is. Wat moeten wij doen? We moeten ons niet aanpassen aan deze wereld. Hoe doen we dat? Door te veranderen. Er is verandering nodig. We moeten een omkeer maken. En niet zomaar een verandering. Het woord dat hier wordt gebruikt voor verandering in het Grieks is metamorphouste. Het woord waarvan wij metamorfose krijgen. Dat woord kennen wij, misschien hebben we dat geleerd op school toen we het hadden over de rups en de vlinder en hoe dat daar een hele verandering in komt. Een grote metamorfose, een grote verandering of een transformatie. En sommige vertalingen gebruiken hier hervorming. Dus, die verandering, die hervorming is mogelijk. En God maakt dat mogelijk. Maar hoe kunnen we dat doen? Hoe zien we dat gebeuren in ons leven? Het komt door een vernieuwen van onze gezindheid. En dat betekent dat uw gezindheid, uw houding, of waarover dat je zit te denken, gaat moeten vernieuwd worden. Dat gaat anders moeten zijn. Veranderen. Veranderen wat ik denk
dat gaat toch niet vanzelf? Kan ik daar zelf veel aan doen, aan wat dat ik denk? Toch wel. In de psychologie zijn er verschillende wetten die ons uitleggen, beter doen verstaan, hoe dat onze gedachten in elkaar zitten. Er is een wet die zegt, uw leven is de uitkomst van wat jij denkt. Uw gedachten hebben een groot invloed op uw toekomst. En er is een andere wet die uitlegt dat waar dat jij over nadenkt, dat dat grotendeels komt door de dingen waar dat jij je aandacht aan schenkt. Dus de tijd dat je besteedt aan iets waar dat je aan denkt, dat gaat heel vaak een grote invloed hebben op je gedachten. Daar ga je het meest mee geconfronteerd worden. Dus, je leven wordt gevormd door je gedachten en je gedachten worden gevormd door wat dat je in je dagelijks leven tegenkomt. Iets dat regelmatig voor je neus wordt gezet, gaat invloed hebben over je gedachten. En je gedachten zullen een richting geven aan je leven. Nu, je ziet wat er gaat komen. Welke dingen steken wij nu voor ons neus? Welke dingen hebben invloed op ons leven en gaan ons leven een richting geven? We kunnen dat in een formule gieten om het meer verstaanbaar te maken. De hoeveelheid tijd plus de inhoud van wat dat wij zien is gelijk aan, gaat een verschil maken in mijn transformatie, in mijn leven, gaat mij veranderen. En ik ga oftewel aanpassen aan de wereld of ik ga veranderen. Ik kan niet allebei doen. En dit heeft een grote invloed op hoe dat wij onze schermen gebruiken. Wij laten nu onze schermen toe om onze gedachten te bepalen. En dus een richting te geven aan ons leven. En heel vaak leidt dat tot meelopen met de wereld. Laten we even terugkijken naar Romeinen om te zien wat de filter is dat wij moeten gebruiken. Om te weten hoe dat we onze schermen op een goede manier kunnen gebruiken. Kijk terug in Romeinen hoofdstuk 12 vers 1. Broeders en zusters, met een beroep op Gods barmhartigheid vraag ik u om uzelf als een levend, heilig en God welgevallig offer in zijn dienst te stellen. Want dat is de ware eredienst voor u. Wat is de vraag die wij moeten stellen voordat we naar onze schermen kijken? De vraag is ons leven een welgevallig ding, een offer voor onze God? Maar wat betekent welgevallig eigenlijk? Dat betekent iets goeds, iets aangenaam voor God. En dat is onze filter voor onze schermen. Is wat dat wij zien goed en aangenaam voor God? Die filter vind ik toch een beetje streng. Ik zou veel liever hebben dat er stond, je moet dingen filteren zoals dingen die zondig zijn of die beledigend zijn voor God. Maar dat is niet de filter. Is het heilig? Is het welgevallig of aangenaam? Dat is de vraag die we ons moeten stellen wanneer wij onze tv aanzetten of naar onze gsm kijken. Daar gaan wij meer over praten in de komende weken. Want hoe kunnen we die vraag nu toepassen op dingen die wij zien op YouTube of op TikTok? Maar vandaag wil ik eventjes afronden met een uitdaging. Een uitdaging om mee te beginnen. Er is een lied in de Psalmen met deze woorden. In Psalmen hoofdstuk 119, vers 37. Houd mijn ogen af van wat leeg is. Laat mij uw wegen gaan en leven. De schrijver vraagt God om hulp. En hij wist dat zijn ogen soms te lang op iets leeg en nutteloos viel. Hij vraagt om Gods hulp om zijn wegen te volgen. En om echt leven te vinden. Ik ga u vandaag niet vragen om een laag verf op al uw schermen te verven. Dat is een beetje extreem. Maar we moeten wel ons aanpassen, ons gedrag aanpassen. Ik wil u uitdagen in verband met de tijd dat je doorbrengt op uw scherm. Op veel gsm's kan je een app installeren waar je kan zien hoe lang dat je naar uw scherm hebt gekeken. Ik heb net gekeken naar mijn gsm en daar stond 1 uur en 36 minuten... per dag. En dat is alleen maar op mijn gsm. Dat telt niet mee wat ik heb gedaan op mijn computer of op de tv. En ik was verrast hoeveel tijd dat ik daarop had besteed. En hier kan je
zien, hier kan je aan zien dat wij veel te veel tijd geven aan schermen. Ja, soms gebruik je je scherm wel voor je werk en dat is heel logisch, dat is belangrijk. Maar we moeten ook toegeven dat we het ook voor vele lege dingen gebruiken. En dat heeft groot invloed in ons leven. Het is niet allemaal slecht natuurlijk, maar is mijn tijd op schermen mij aan het aanpassen aan deze wereld? Of ben ik aan het veranderen in iemand die heilig en goed is voor de Heer? Dat is een grote uitdaging voor mijn scherm. Dus hier is de uitdaging voor ons deze week, voor u en voor mij. Probeer deze week om te beseffen welke schermen dat je hebt en hoeveel tijd dat je daarnaar kijkt. Schrijf het op, hou het bij, want het is belangrijk om te weten wat wij doen met onze tijd. Gaan wij toelaten dat onze schermen ons beheersen of gaan wij de baas zijn over onze schermen? Wij merken bij ons thuis dat het moeilijk is wanneer er aan tafel wordt geroepen. Dan zit ik vaak aan een scherm gepleisterd en dan wil ik nog eventjes iets afwerken en afmaken voordat ik kom. Of mijn kinderen zitten een spel te spelen dat ze niet zomaar kunnen stoppen. En onze schermen zijn ons de baas. En leiden ons weg van waardevolle tijd, waardevolle momenten aan tafel met ons gezin. Er is enorm veel entertainment vandaag. Er is enorm veel nieuws dat we kunnen volgen. Er zijn nog dingen die wij kunnen bekijken en nog niet hebben gezien. En onze vrienden hebben die al gezien en ze hebben het doorgestuurd. En we willen het zo graag bekijken of een spelletje spelen. En voordat wij het beseffen, worden wij aangepast aan deze wereld. Maar Paulus moedigt ons aan. U moet uzelf veranderen door het vernieuwen van uw gezindheid. Verander van uw houding. Het is mogelijk. Het is mogelijk om te veranderen. Om een beetje kritisch te zijn over naar wat dat wij zitten te kijken en hoeveel tijd dat we daaraan besteden. Het kan met Gods hulp. En Hij maakt verandering mogelijk. En wat is het resultaat? Het gaat gemakkelijker zijn om te ontdekken wat dat God van ons wil. Want wij gaan niet altijd bezig zijn met schermen. We gaan het goede in het leven gemakkelijker vinden. En de volmaakte dingen gemakkelijker zien. Dus probeer deze week te beseffen hoeveel dat je naar je scherm kijkt. En als jij durft, probeer dat te minderen. Zeg één keer deze week, normaal zou ik naar mijn scherm kijken, maar ik ga dat nu niet doen. Ik ga iets anders doen. Het staat niet in de Bijbel dat je dit moet doen. Ik ga niet liegen en zeggen van, God heeft dit gezegd. Maar ik denk wel dat God het niet erg zal vinden als wij weg van onze gsm kijken. En tijd besteden deze week aan mensen. Aan een wandeling, aan een brief te schrijven of een boek te lezen of uit zijn woord te lezen. Probeer het uit en laat mij weten hoe dat het gaat. Volgende week wil ik hier nog tips over bespreken en zien wat de Bijbel ons nog kan leren over hoe dat we kunnen omgaan met onze schermen. Maar laten we onze week inzetten door naar God te gaan en hem vragen om hem te vragen om hulp. Laten we bidden. Lieve Hemels God en Vader, we danken u voor een nieuwe start, voor een nieuwe week, voor nieuwe kansen. En Heer, wij geven toe, wij genieten van onze schermen. Er zijn zoveel leuke dingen om te zien en te horen, te spelen. Maar Heer, we beseffen dat die dingen heel vaak een afleiding zijn. Heer, help ons om te weten wat te veel is. Hoe dat we beter kunnen omgaan met de technologie die enorm leuk is, maar ook heel vaak afleidt. Heer, we laten van alles binnen in ons leven, in onze huizen, via schermen. En soms is het moeilijk om te weten hoe dat we daar best mee omgaan. Heer, geef ons wijsheid. Geef ons zelfbeheersing om daar beter mee om te gaan. En Heer, we vragen voor uw hulp deze week dat we minder tijd zullen besteden aan die spullen en meer tijd zullen besteden aan mensen, aan uw kinderen, aan hoe dat wij omgaan met anderen. Dank u wel om van ons te willen horen, dat u dichtbij komt, dat u niet aan een scherm gepleisterd zit, maar dat u aandacht heeft voor ons. Dat geeft ons hoop en dat geeft ons kennis dat u om ons geeft. Dank u daarvoor, Heer. Heer, we geven onze week aan u. In Jezus' naam bidden we. Amen.